Hallo en welkom bij de speluitleg van Imperial Twin. Versla andere magiërs, verzamel magische objecten en wie weet word jij de Vice Archmage van het Rijk. Maar eerst en vooral gaan we het spelletje klaarleggen. We gaan eerst en vooral alle Duitsstalige kaarten, als ook de twee lege magische objectkaarten uit het spel halen. De 4 personagekaarten leggen we in het midden van de tafel. De speelkaarten die worden geschud en die gaan we natuurlijk plaatsen als een gedekte trekstapel. De eventkaarten die worden geschud en ook de stapel van de magische objecten. Daarvan zullen er 2 open geplaatst worden. De oracles en de dobbelstenen die worden in de buurt geplaatst. We gaan even een 3-spelerspel simuleren. Elke speler die kiest een kaart. Die mag ofwel een kaart op deze manier gedekt kiezen, ofwel kunnen de spelers kiezen: ik wil het rode personage of ik wil het groene personage en dergelijke meer. Bijvoorbeeld, deze speler kiest deze kaart, ik kies deze kaart en deze speler kiest deze kaart. Het niet gekozen personage gaat terug in de doos. De personages worden opengelegd en de overeenkomstige dobbelsteen die gaat naar de eigenaar. Elke speler ontvangt 3 handkaarten. Er wordt gerold met de dobbelstenen om te zien wie als eerste aan de beurt mag. De winnaar bepaalt ook de speelrichting. Eerst en vooral iets over de verschillende soorten kaarten. We hebben hier bijvoorbeeld trap cards. We hebben 1 witte kat. We hebben enkele zwarte katten. We hebben critters of magical creatures die ons zullen helpen. We hebben gewone spelcards of spreuken. En we hebben ook nog deze magische wezens. Dit zijn ook critters, maar hier zien we een M op afgebeeld. Dit betekent dat dit een mount is en een ander critter, dus een ander rood wezen, kan hiermee gecombineerd worden. De aanvalskracht is dan gelijk aan de som van deze 2 critters. Elke speler heeft ondertussen naar zijn handkaarten gekeken en als er magische wezens of creatures zijn, dan moeten die in ons gebied geplaatst worden. Dit vormt dan onze entourage. Als we kijken naar onze handkaarten, dan mogen daar niet meer dan 3 verschillende kleuren in zitten. Dus als we een 4e spelkaart zouden ontvangen, dan leggen we die op de aflegstapel. We mogen ook niet meer dan 15 spelkaarten op handen hebben. Katten, vallen en dergelijke meer, die nemen we gewoon op hand, dus die komen niet voor ons te liggen. Denk eraan dat katten, vallen en dergelijke meer geen kleur hebben. En dan is het tijd om het spelletje te starten. De actieve speler die zal altijd eerst 1 kaart nemen van de trekstapel en als dit uiteraard een creature is, dan komt het hier in zijn entourage terecht. En dan heeft de actieve speler de keuze uit verschillende acties. 1 actie is zeer simpelweg 2 kaarten bijnemen. En dan is het de beurt aan de volgende speler. Welke acties zijn er nog? Wel, wanneer je in deze fase een trap card speelt, dan zal je een magisch wezen van een andere speler kunnen stelen. En dan is het uiteraard de beurt aan de volgende speler. Je kan ook 3 zwarte katten spelen. En als je dit doet, dan neem je de bovenste kaart van het dek van de magische objecten. En dit leg je dan hier in jouw speelgebied. De eigenschappen van deze magische objecten staan allemaal beschreven hier in het regelboek. Een van de belangrijkste acties die je kan uitvoeren is het aanvallen van andere spelers, want het is op deze manier dat we deze edelsteentjes zullen verdienen en deze edelsteentjes zullen we kunnen inruilen voor een van deze magische objecten. Ik ga er bijvoorbeeld voor kiezen om hier de blauwe speler aan te vallen en ik val die bijvoorbeeld aan met 2 spells, terwijl ik dat zou kunnen doen met 3. Je mag maximaal 3 spelkaarten spelen en je mag ook critters spelen, eentje per spelkaart. Dus ik kan er bijvoorbeeld voor kiezen om deze speler op die manier aan te vallen. Denk eraan, dit zijn 2 mounts, dus mocht er daar nog een critter op zitten, dan zou ik eigenlijk 5 kaarten spelen in plaats van 4.
Denk er ook aan als je aanvalt of verdedigt, dat dit allemaal in dezelfde kleur moet gebeuren. De verdediger die moet effectief verdedigen. Dus als we eens kijken naar zijn kaarten, gaat hij bijvoorbeeld beslissen om met de 2 blauwe kaarten te verdedigen. Hij heeft geen magisch wezen in zijn entourage, dus hij kan dit ook niet inzetten. Maar ondertussen zal onze derde speler ook niet stilzitten en die mag een gokje wagen als hij in het bezit is van één zo'n edelsteentje of een ornkel, zoals het regelboek het zegt. Hij mag dan bijvoorbeeld gokken dat de groene speler zal winnen. Hij zet zijn ornkel hierop in en die mag dan ook 1 kritterkaart spelen van de groene kleur. Als ik dan zou winnen, dan zal deze speler nog een edelsteentje erbij winnen. En als de gok verkeerd zou zijn, dan zal de tegenspeler de ornkel verkrijgen. Het enige wat deze derde speler mag doen, is het inzetten van een critter. De katten en de magische objecten en de traps die mogen enkel gespeeld worden door aanvaller en verdediger. Wanneer de spreuken en de critters ingezet zijn, zullen de spelers rollen met de dobbelsteen en de afgebeelde waarde daarbij optellen. Dus in dit geval is dit 3 plus 2 plus 3 is 8. En hier had ik 4 en 4 en 3, dus dit wordt 11. Ik win dan zogezegd de aanval. Ik krijg 1 ornkel en ik plaats het op mijn personagekaart. De verdediger kan er ook voor kiezen om een speciale verdediging in te zetten, namelijk het shield of het schild. Hij speelt dan critters of wezens van één kleur, zonder spreuken daaraan te koppelen. Die mag dan niet met de dobbelsteen rollen en als die wint, zal die ook geen ornkel krijgen. Als de verdediger dan ook verliest, zullen alle creatures naar de aflegstapel gaan. Alle gespeelde spreuken die gaan dan naar de aflegstapel. Ziezo. En alle critters van de overwinnaar die gaan terug naar zijn entourage. In het geval dat ik zou verliezen en het zijn rode critters, dan gaan die ook terug naar mijn entourage, omdat dit overeenstemt met mijn personagekaart. Als ik zou verliezen en ik heb groene critters, of witte of blauwe ingezet, dan gaan die ook naar de aflegstapel als je verliest. In het geval van een gelijkspel gaan al de creatures terug naar het entourage en gaan alle spelkaarts gewoon naar de aflegstapel. Tijdens een gevecht mag je ook een trapkaart spelen. Dus zorg ervoor dat een van de creatures van je tegenstander op de aflegstapel terechtkomt. En tijdens het gevecht mag je ook een zwarte kat spelen en dat zorgt voor een reroll. Op de dobbelsteen staan ook verschillende symbolen. Dus we hebben negatieve waarden, positieve waarden. We hebben ook een kruis. Dit wil zeggen dat ik de strijd automatisch zou verliezen. En ik heb ook het omgekeerde, een zonnetje. Dat wil zeggen dat ik de strijd automatisch zou winnen. Er is ook nog, en ik ben het even aan het zoeken, een spiraaltje. En als we dit hebben, dan wordt er een eventkaart getrokken. En wat hierop staat, wordt uitgevoerd. Dus bijvoorbeeld hier, all spell cards count double during this attack. Tijdens een gevecht kan je ook niet alleen de zwarte kat, maar ook de witte kat spelen. En die zorgt ervoor dat je de tegenovergestelde waarde van de dobbelsteen neemt. Dus in plaats van een automatische win, wordt het een automatisch verlies en omgekeerd. En in plaats van min 1 wordt het dan plus 1 en dergelijke meer. Als je dan een aantal gevechten hebt gewonnen, zal je op een bepaald punt 5 van deze ornacles hebben. En een van de acties is ook het kopen van een van de 2 openliggende objecten. Dus je doet deze weer naar de algemene voorraad en je zal daar bijvoorbeeld deze uitkiezen. De voorraad wordt onmiddellijk aangevuld en dat zou dan ook je beurt zijn. En de laatste actie is het duelleren. Je kiest dan een van je tegenstanders en je voert daar 3 gevechten mee uit. Wat is dan je winst? Wel, als je tegenstander een magisch object heeft, dan kan jij dat stelen als je 2 van de 3 gevechten gewonnen hebt. Je moet ook altijd minstens 1 spelkaart op handen hebben. Dus als je geen kaarten meer zou hebben, of als je geen spels meer op handen zou hebben, dan mag je altijd een kaart trekken van de trekstapel. In het geval dat dit opnieuw geen spel is, blijf je doortrekken tot wanneer er wel een spel tevoorschijn komt. En dat duurt nu blijkbaar even. Ziezo. En dan stopt het bijtrekken.
Het is natuurlijk de bedoeling om het spel te winnen en de Vice Archmage te worden. En van het ogenblik dat je 3 magische objecten hebt van een verschillende kleur, kan je het eindspel of de endgame in gang steken. Hoe gebeurt dat nu? Dus we geven aan dat we het eindspel starten en de spelers die geen magische objecten hebben, die gaan sowieso al uit het spel. En dan wordt er gevochten tussen de resterende spelers. Dus ik ga bijvoorbeeld 3 witte spells spelen en ik ga daar dan ook mijn mounts met hun creature erop plaatsen en dan kan de andere speler verdedigen. Als dat meerdere spelers zouden zijn, dan wordt er tegelijkertijd gevochten en dan wordt elk gevecht apart afgehandeld. Dus dat betekent dat creatures eventueel naar de aflegstapel gaan, dat dit gebeurt op het einde van deze fase. Als je wint, dan mag je een van de magische objecten van je tegenstander kiezen. En als je verliest, zal je tegenstander 1 Oracle krijgen. Zo gaat het spel dan verder tot wanneer je laatste persoon bent in het spel die effectief magische objecten heeft. In het geval dat je meer dan 3 magische objecten zou hebben, moet je aangeven welke van deze 3 actief zouden zijn. Deze kan je dan op een speciale manier plaatsen met je personagekaart. Het spel eindigt dus wanneer niemand nog magische objecten heeft of wanneer iemand het gewoonweg niet meer ziet zitten en wil opgeven. Als er dan nog spelers over zijn, dan gaan alle spreuken, wezens en speciale kaarten van de speler die wil stoppen op de aflegstapel. En worden de magische objecten en de ornacles verdeeld zoals die speler het eigenlijk wil. Ziezo, dit is onze spelletleg van Imperial Twin. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een like achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spelendreef.be. Bedankt om te kijken.